Op dinsdag 2 juni 2015 werd de volleybalcompetitie onder auspiciën van de Suvobo voortgezet. De topper van deze avond ging bij de mannen in de hoofdklasse tussen regerend landskampioen Jellicoe en Yellowbirds. Het werd een spektakelstuk waarbij het publiek heeft kunnen genieten van twee ploegen die vol gingen voor de overwinning. Daarmee kon het publiek nu reeds proeven van de naderende playoff-sfeer. De spelers van beide ploegen daagden elkaar uit en er was hier en daar wat trash talk te horen. Dit gaf de wedstrijd wat extra flair. Jellicoe won in 5 sets van Yellowbirds. De eerste set was voor Yellowbirds, het werd 22-25. Jellicoe pakte de tweede set met een stand van 25-19. De derde set was eveneens voor Jellicoe, het werd 25-16. Yellowbirds pakte de vierde set met een stand van 19-25. De vijfde set was echt een nek-aan-nek race tussen beide ploegen. Jellicoe won deze met 25-13. De overwinning had makkelijk ook richting Yellowbirds kunnen gaan. Stefanio Bruinburg, die overigens een goede wedstrijd speelde, kon in de eindfase Yellowbirds niet de zege bezorgen. Hij miste wat precisie. foutloos spelen. In de service 3 meter aanval uitschakelen zodat je meer focus krijgt op het blok, geen net fouten. Ja, voor de rest laat de arbiter met rust. Play your thing. Okay, come on, let's go. Fight, let's go. Hey, 2, 3, fight!
Mira come ho con un dotore, ho con un dotore, pensa che la stai, come? Focus, focus. Fight, fight, fight. 1, 2, 3, fight.